Ja, er wordt wel eens gezegd van ja, je moet niet achterom kijken, maar je moet vooruit kijken. Alleen het punt is, vooruitkijkend zie ik geen Marlijn. En achteruit zie ik heel veel Marlijn. Dus ik blijf gewoon nog omkijken. Ja. Dus in die zin, ja, er is een toekomst voor ons. Maar dat is anders dan het was. Een ontmoeting kan je inspireren en je blik verbreden. In deze serie, waarin bijzondere ontmoetingen centraal staan, gaan we op zoek naar antwoorden op levensvragen die ons allemaal bezighouden. Welkom bij De Ontmoeting. Een kind verliezen is misschien wel het ergste wat een mens kan overkomen. Of het nu onlangs is gebeurd of jaren geleden, dit immense verdriet verandert het leven voorgoed. Doorgaan na zo'n ingrijpend verlies is dan ook misschien wel het moeilijkste wat er is. In deze aflevering delen 2 families hun verhaal over hoe zij doorgaan met leven na het verlies van hun kind. Hoe doe je dat? We zoeken samen antwoord op de vraag hoe om te gaan met rouw. Het is eigenlijk gewoon de prijs die we betalen. Verliezen is de prijs die we betalen voor houden van. In die zin, de liefde voor een kind, dat is van ouders gezien natuurlijk de grootste, diepste liefde die er is. En dus ook de grootste prijs die je moet betalen als je daar afstand van moet doen. Ja. Je hebt elke dag wel van die momenten dat je het even helemaal kwijt bent. Dus elke dag is het wel goed, zou het goed zijn om even iemand te hebben die je vraagt van, hoe gaat het nou vandaag met je? Mensen zeggen wel van 7 jaar, dan heb je het nog niet verwerkt, heb je het nog geen plekje gegeven. Wat heb je het toch vaak over Jan? Ja, dat verhaal ken ik al van Jan, hoor ik ook wel eens. Dus ja, dan hoor je het nog maar een keer. Want ik heb geen nieuwe verhalen over Jan. En hier is een stuk van mijn ziel of van mijn hart is eraf. En dat groeit niet meer aan. Dus ja, daar heb je het maar mee te doen. Het raakt voor de meeste mensen aan hun eigen grootste angst. Een kind verliezen. Dus daar willen we weg van. De meeste mensen willen hun eigen angsten nou niet per se de hele tijd maar in de ogen kijken. Terwijl ja, als je dicht bij ouders staat die zelf een kind zijn verloren, dan confronteert dat dus constant met onze eigen angst. Namelijk, je kunt een kind verliezen. En daar heb je totaal geen controle over. En die confrontatie daarmee, dat maakt dat mensen er liefst van weg willen. Wat je te zien. Fijn, Hey. heel fijn. Ja. Zo, ja. Kom verder. Dankjewel. Ik kan deze kamer niet anders zien dan Met een bed. met Het bed. Ja. Ja, Want je dat- kan dat denken had- het is nee. klein, maar hij moest gewoon thuis Ja, blijven. dat had ook echt niet anders gekund. Nee, hè? Nee, natuurlijk Nee. niet. Toen Jan 9 was, werd hij voor de eerste keer ziek. Hij had een Ewing-sarcoom. Dat is een zeer zeldzame, zeer agressieve soort van kinderkanker. En hij werd behandeld, we waren er vroeg bij. Dus dat zag er allemaal goed uit. Hij heeft een hele zware chemo gehad. Allemaal goed. En 9 jaar later kwam het terug en toen zat het overal. En toen wisten we wel, dit is einde oefening. Ja, dan komt toch het eind. En dan moet je hem laten gaan. Ja. Ja, Jan wil graag naar het conservatorium, muziek maken. Dat was echt zijn passie. En dan gingen ze echt van café naar café en dan hadden ze allemaal optredens. Ja, dat zijn gouden momenten natuurlijk. Zaten in zo'n busje en dan waren al die pubers in dat busje. En dan Jan tegen de achterkant en dan deed hij zijn neus zo tegen dat glas, zodat het zo vol was. Dus, ja, hij was wel een beetje... beetje van de show, zeg maar. Ja. Dus die hoedjes hebben we nog. Wij hebben de as van Marlijn hier uitgestrooid. Marlijn was iemand van de natuur, die hield van natuur. Ja, als we behoefte hebben om eventjes hier te zijn, dan gaan we er naartoe. Wat heel raar is, want ik heb eigenlijk altijd zoiets gehad van een plek. Ik hoef niet per se een plek te hebben. Op de een of andere manier is het toch fijn om even weer die plek te zoeken. Ja, om de verbinding te zoeken.
Met Marlijn was 37 ruim. Ja. Had al heel veel jaren zware depressie. En heel veel therapie en medicatie en dergelijke gehad. Maar dat werkte niet, dat heeft niet geholpen. Zij heeft zelf afscheid genomen van het leven. Dus ja, we hebben hem zelf op een gegeven moment gevonden toen we hem op gingen halen. September 2022. 30 september, een jaar en 8 maanden ruim. Ja. Ja, zo lang, kort, ja. Ja. Alsof het gisteren was, maar ook alweer heel lang het gemis. Een ingrijpend verlies meemaken verandert mensen. En soms is dat tijdelijk, maar soms is dat ook voorgoed. En het is best wel lastig voor mensen die ernaast staan om weer ingang te vinden bij een mens dat verandert. Om te zien, wat is er nu nodig? Oh, nu heb je andere wensen of verwachtingen of je reageert heel anders. Het is echt zoeken, ook voor een omgeving, om met de juiste verbinding en de juiste connectie te zoeken in een periode dat eigenlijk toch al alles wankel is. Jan had, toen hij de eerste keer ziek was, een ziekenhuisvriendinnetje, Emma. En toen Jan klaar was met de chemokuren, toen kreeg Emma te horen dat ze dood zou gaan. Maar ze stond er wel met een groot spandoek van klaar Jan, goed zo. Dus ja, Emma stierf en de eerste keer dat ik gewoon weer bij hun in huis kwam na haar dood, dat vond ik echt ook ongemakkelijk. Je weet het pas hoe het is als je het meemaakt en je gunt het niemand om mee te maken. Dus dat is het vervelende ook voor inderdaad iemand die het niet heeft meegemaakt. Want je weet inderdaad niet wat je doen moet. Want ik was ook niet zo warm naar anderen toe die het wel hebben meegemaakt. En niet bewust. En niet bewust. Ik denk dat heel veel mensen heel moeilijk vinden om te luisteren. En dat ze dan maar gaan praten om hun eigen ongemak te verdoezelen. En dan heel erg gaan lopen invullen hoe erg het is voor die ander. Maar die ander, die maakt dat op dat moment mee. Om te beginnen hebben we gewoon als omgeving te aanvaarden dat we met lege handen staan. En dan betekent het dat er letterlijk zijn zonder iets te willen veranderen. Dus ook zonder adviezen, zonder oplossingen. Dat een van de grootste bijdragen zijn die we kunnen doen. Een kaartje, een appje, een telefoontje. Zeker op de dagen rond de sterfdag of de verjaardag. Maar ook gewoon tussendoor is onverwacht. Dat geeft je zo'n opkikker. Ja. Dat er aan gedacht wordt dan. En het hoeft niet iets. Gisterochtend stond een oud-collega in één keer voor jou voor de deur. Ja, met een cadeautje en een klein bloemetje. mokje, ja. Bloemetje. En die zegt dan ook van, hoe is het vandaag? En dat is ook iets. Hoe is het vandaag met je? Dat vond ik zo mooi. Ja. Dat doet wat. Het zijn gouden mensen en gouden momenten. Ja. Dat tilt je weer helemaal op. Ja. Ook wel vrienden die dan op vakantie gaan en die sturen dan een foto van een kaarsje in de kerk. En we branden een kaarsje voor Jan. Weet, dat soort dingen, dat is zo fijn. Of als ze iets zien of horen en ze sturen me een kaartje. Of dat ze hem gewoon nog noemen. Dat ik weet dat ze nog met hem bezig zijn. Dat is fijn. Al zeg je maar iets, al laat je maar weten van, goh, ik wil even weten hoe het met je is. Als je echt wil weten. En dan ook luisteren. Gewoon naar hoe het ook is. En dat merk je ook als je mensen het echt, zeggen ze al soms van, hoe is het met je? Ja, stomme vraag, maar dan is het goed. Want dan heb je een opening waardoor je even je ei kwijt kunt. Zeg ik wel het goede? Doe ik wel het goede? Want als je iets niet wil, dan is er nog meer pijn veroorzaken dan er al is. En je kunt misschien in je eigen emotie of in je wens om het goede te doen soms toch iets onhandigs zeggen of doen, onbedoeld, waarmee je de ander nog meer pijn doet. Dus er zit ook een bepaalde verkramping van het goed willen doen, maar het niet goed weten. En hoe is het om te leven zonder Jan? Hoe gaat het met Geert? Dat zijn de vragen. Ja.
En elke dag is ook anders. En ik merk ook wel heel erg dat het na 7 jaar anders is dan toen. Maar het is er gewoon nooit niet. En ik weet ook wel van mensen dat ze denken van ja, daar beginnen we niet over. Want dan denkt ze er even niet aan. Of stel je voor dat ze verdrietig wordt. Ik ben altijd verdrietig. Dus ja, dat maakt niks uit. Maar ook al ben je altijd verdrietig, je kunt ook nog wel gewoon leven. Echt hoor, het is niet alleen maar zwaar. Dat wil ik ook niet. En dat moet ook niet, want dat had Jan ook absoluut niet gewild. Ja, ook zelfs nu, langer dan een jaar geleden. En dat we nog maar weinig... Vermijden om erover te hebben. Vermijden, ja. Ja. De echte vrienden doen het wel, zeker. Maar gewoon in de loop, in mensen die je tegenkomt, die vragen niks meer. Terwijl je dat nog wel nodig hebt. Ja. Zelfs na een jaar. Het gemis wordt steeds erger. Ja. Juist, hè? Na een jaar, lijkt wel. Ja. In ieder geval niet minder. Nee. Rouw op individueel niveau, denk ik, is rouw een proces wat ieder mens op zijn eigen manier doet. Maar als je een kind verliest, is dat zo impactvol voor het hele gezin. En er verandert zoveel in de dynamiek ook van een gezin. Broers en zussen onderling, de ouders richting de kinderen, kinderen ook richting ouders. Dus dat maakt het verlies van een kind zo impactvol op de rouw. Nou, Noes heeft de ene stoel. Zullen wij maar op de bank? Oh ja? Is dit de stoel van de poes? Ja, vandaag wel. Oké. Ja, ik denk dat iedereen het anders doet. Tuurlijk, dat is Ja. zeker zo. Ja. Maar er zijn ook gewoon echt wel verschillen Ja. tussen mannen en vrouwen. Dat kan ook niet anders. Ja, maar het is de eenzaamheid Ja, het die is je echt raakt. heel eenzaam. Ja, En dat heeft hij ook gehad. Ja. Ja, we staan nu wel veel meer bij elkaar hoor. ja. Dus dat is wel goed. Het is al een ongelooflijke prestatie dat jullie hier samen zijn. Ja. Ja, we hebben het gewoon wel overleefd, zeg maar. Ja. Ja. Gellos ging praten. En die ging het op een gegeven moment wel heel erg in muziek vertolken. En daar kwam ik eigenlijk achter op een concert toen hij in één keer echt out of the blue ging vertellen: ja, we gaan nu dit lied spelen. En toen mijn zoon te horen kreeg dat hij dood zou gaan, zaten we op de terugweg in de auto uit Amsterdam. En toen zei hij: op mijn begrafenis moet je dit spelen. Vanaf dat moment praat Gello wel makkelijker. En dat is wel fijn. Ja. In de kern is ieder gedrag van mensen eigenlijk terug te voeren op 2 diepliggende pijlers. En dat is dat ieder mens zijn eigen lijden wil verlichten en zijn eigen geluk wil vergroten. En ieder gedrag is eigenlijk daarop terug te voeren. En dat is super fundamenteel. En eigenlijk heeft ieder mens ook recht om zijn eigen lijden te verlichten en zijn eigen geluk te vergroten. En als je dus ook het gedrag en de gevoelens van ouders in dat perspectief kunt zien, dat ze hun best aan het doen zijn om hun lijden te verlichten, maar ook hun geluk weer te vergroten, dan kun je misschien ook oordeelloos zijn over alles wat je daar ziet. En of het nou iets is wat past bij je of niet, maar in het licht van je lijden verlichten en je geluk vergroten, is eigenlijk alles oké. Dus dan hoeft er ook geen oordeel op te zijn. Hoe kijk je naar het leven? Wat is belangrijk? Ik denk dat het ook iets is wat bij ons allebei wel Behoorlijk. veranderd is. Ja, je maakt je niet zo druk om buitenkant dingen, vakanties ver weg. Eigenlijk willen we heel graag dichtbij blijven, gewoon in de buurt. Bij elkaar, bij je gezin. Het uit ontstaande. Ik zelf heb toch ook wel weer, als je bijvoorbeeld in de gemeenschap komt, en dat kom ik regelmatig natuurlijk, gewoon weer dat je die mensen ook wel weer zelf opzoekt om die verbinding Dingen blijven doen. Ja, Zingen. om het overeind te houden. Dat, Ja.
Nou, als hier mensen zijn die ook over hun problemen praten, of over hun verdriet, of waar ze mee bezig zijn, of waar ze heel blij van worden, waar ze die begeistering uithalen. Dat is fijn, dat je het echt ergens over hebt. En niet alleen maar van wat is het toch slecht weer of zo. Dat, ja. Je hebt wel behoefte om in contact te komen en in contact te blijven met mensen. En als je ook met elkaar aan bent, dan wil je het ook over Merlijn hebben. Ja. Je wil er ook over kunnen blijven praten. En Gello vertelde wel, dan kwam hij wat ontdaan terug van zijn werk. En dan hadden zijn collega's allemaal zitten praten over hun kinderen en hoe leuk die kinderen het onderling hebben. Hoe fijn het dan zou zijn als één van die collega's had gezegd: ja, dit is pijnlijk voor jou, want jouw zoon kan dat niet meer delen met zijn broer. Dat je gezien wordt in je verdriet, dat is ook fijn. Dat het even, dat hoeft niet uitgebreid. Of is het maar dat iemand je even bij de schouder pakt en zegt: ja, lastig hè dit. Dat is al genoeg. Het herinneren blijft zo belangrijk, omdat je ze niet kwijt wil raken. Het is ook iets van, je wil het niet loslaten. Je moet de herinnering ook anders vast gaan pakken. En misschien ook wel de gelegenheid blijven houden om te benoemen dat het voor ons nog niet een afgesloten hoofdstuk is. Want dat zal het nooit zijn. Maar dat het duidelijk blijft dat het voor ons nog steeds dag voor dag gewoon hard werken is. Om je weg te vinden, je nieuwe weg die anders is. Ja. En waarbij je wat er is blijft vasthouden op een andere manier dan wat het voorheen was. Dus je laat het niet los. Nee, zeker niet. Dus dat is dat gericht wat dat zegt. Hè? Maar je zegt van we verweven ons, we verweven zijn leven in dat van ons. Nooit loslaten of verwerken. Niet zomaar verder gaan. We zullen je verweven. Je hoort bij ons bestaan. We komen er niet overheen en gaan het ook geen plekje geven. Omdat liefde ons verbond, zullen we met jou verder leven. Niet zoals wij willen, maar wel zoals het kan. Met jou diep in ons hart. Ons hele leven lang. Als we onze natuur leren volgen en op die golven durven meedijnen, zowel omhoog als omlaag, dat maakt dat we dat verlies sneller zullen verweven in ons leven. En dat is wat eigenlijk ouders te doen staat. Er is nooit een moment dat het klaar is. Of woorden als dat het is verwerkt of dat het een plek heeft gekregen, die gaan gewoon niet op. Want het is al heel wat als je het leert te dragen. Een kind betekent verwachtingen hebben voor de toekomst en wensen. En je ziet hoe een kind aan het uitgroeien is en een karakter heeft en talent. En dat maakt dat je hoopvol bent voor de toekomst voor zo'n kind. En dat valt ook helemaal weg. Ja, we zaten zaterdag bij een concert van Gello. En er zit daar zo'n gitarist als daarbij. Echt zo'n gekke jonge gast, weet je wel. Van net de leeftijd van Jan. Ook blond, ook dun. En nou, plezier met die muziek. En godverdorie, hij had er gewoon zo moeten staan met die saxofoon. En ondertussen leven we zo goed mogelijk door. Ja, we moeten ook vieren dat Jan geleefd heeft natuurlijk. Mooi kind. De meeste mensen echt leren dit te verweven. En er zal tegelijkertijd altijd gemis, verdriet, pijn blijven.
ja, tot het einde van het leven. We mogen ook de druk eraf nemen dat er een moment komt dat het over moet zijn. Ja, er wordt wel eens gezegd van ja, je moet niet achterom kijken, maar je moet vooruit kijken. Alleen het punt is, vooruitkijkend zie ik geen Merlijn. En achteruit zie ik heel veel Merlijn. Dus ik blijf gewoon nog omkijken. Ja. Dus in die zin, ja, er is een toekomst voor ons. Maar dat is anders dan het was. En we kijken niet zo ver vooruit. We kijken meer. gewoon naar We vandaag. we kijken naar vandaag. Ja. Ja.